Wassen doen we elke week en tegenwoordig zijn we ook allemaal op zoek naar de zuinigste manieren om onze huishoudelijke apparaten te gebruiken. Tegelijkertijd ontstaan er ook een hoop misverstanden over zuinig wassen. In deze video lopen we de 6 grootste misverstanden na en leg ik je uit waarom ze niet kloppen. 1. Het Eco-programma verbruikt juist meer energie omdat het langer duurt. Wasmachines die in of na 2012 zijn gemaakt, hebben meestal een Eco-knop. En vanaf 2021 is dat vervangen met een Eco 4060 knop. Maar de 4060 knop betekent niet dat je was ook op die temperatuur gewassen wordt. Eigenlijk betekent het dat je was net zo schoon wordt als dat je de was draait op een 40 of 60 programma. En daar zit dus juist de besparing in, want je water hoeft minder opgewarmd te worden. Omdat het water minder warm wordt, heeft het programma wel langer de tijd nodig om een net zo schone was te krijgen. Ondanks dat je langer wast, is het Eco-programma alsnog 30% zuiniger dan het reguliere programma. 2. Veel wasmiddel maakt mijn kleding schoner en laat het lekker ruiken. Oké, dat het lekker ruikt, dat zal ik niet ontkennen. Maar als je te veel wasmiddel gebruikt, ontstaat er schuim tussen de rubbers en slangen in de wasmachine. Hierdoor ontstaat vetluis en vetluis is een voedingsbodem voor bacteriën. Daarnaast kan door te veel wasmiddel ook de vezels in je kleding worden aangetast en vervagen kleuren sneller. Volg daarom altijd het doseeradvies op de verpakking, want vaak kun je veel minder gebruiken dan dat je denkt. Daarnaast is wasmiddel ook nog eens schadelijk voor het milieu, want het zit namelijk vol met microplastics. Deze kleine stukjes plastic worden door de wasmachine afgevoerd en komen vervolgens uit in oceanen. Wil je nou echt duurzame wassen? Gebruik dan ecologisch wasmiddel. Die zijn namelijk vrij van schadelijke chemicaliën, biologisch afbreekbaar en verpakt in recyclebaar plastic. Wil je meer weten over besparen? We hebben ook een video gemaakt over energiebesparen en die kun je hier terugvinden. 3. Wassen op 90 graden is een overbodige optie. Wassen op 90 graden werd vroeger ook wel kookwas genoemd. En tegenwoordig wordt dat eigenlijk bijna niet meer gedaan, omdat het heel veel energie kost. Toch is het belangrijk om dit eens in de 2 à 3 maanden te doen, om je wasmachine een onderhoudsbeurt te geven. Er vormen zich namelijk allerlei bacteriën, schimmels en zeepresten op, die ervoor zorgen dat je wasmachine gaat stinken en waardoor je was dus gewoon niet meer schoon wordt. Dus was af en toe gewoon eens op 90 graden, want een nieuwe wasmachine kost uiteindelijk gewoon veel meer geld. 4. Centrifugeren doe je zo kort mogelijk om energie te besparen. Hoewel we in het voorjaar en de zomer vaak onze was buiten kunnen drogen, hebben we in Nederland helaas ook vaak te maken met regenachtige en koude dagen. En daarom gebruiken ook veel mensen een wasdroger. En daarom is deze bewering dus een misverstand, want je kunt veel energie besparen op je droger door de centrifuge van je wasmachine langer te laten draaien. Hoe droger jouw wasgoed uit de wasmachine komt, hoe korter de droger hoeft te draaien. Uiteindelijk verbruikt een droger altijd meer stroom dan een centrifugerende wasmachine, zelfs op het hoogste toerental. 5. Op lage temperatuur wassen is dan wel zuiniger, maar de was wordt niet schoon. De temperatuur van je was heeft veel invloed op het energieverbruik. Bij een was op 30 graden is het zelfs zo dat je maar de helft van de hoeveelheid stroom verbruikt vergeleken met dezelfde was op 40 graden. Nu vraag je je waarschijnlijk af, wordt een was dan wel schoon op 30 graden? En het antwoord daarop is eigenlijk heel simpel, ja. Wasmiddel wordt namelijk steeds beter voor koudere temperaturen. Nu is het wel zo dat als je echt hele vieze kleding hebt, dat je het beter kunt wassen op een iets hogere temperatuur, maar in veel gevallen is 30 graden gewoon voldoende. 6. De trommel mag maar half vol. Eigenlijk is het tegendeel juist waar, want je was wordt juist schoner als je de wastrommel voller stopt. Dat komt doordat er wrijving ontstaat tussen het textiel wat tegen elkaar aan ligt. Vul dus vooral de wastrommel tot aan de maximale lading. Hierbij is de regel dat ongeveer een vuist in de hoogte van de wastrommel moet overblijven. Een handige vuistregel dus. Dit geldt wel alleen voor de katoenwas, want voor de fijnere of de synthetische stoffen is juist meer ruimte gewenst om de stof mooi te houden. Een volle wastrommel maakt niet alleen je kleding schoner, het bespaart dus ook nog eens geld omdat je minder wassen hoeft te draaien. Dus wil je deze dure tijden goed doorkomen, dan zijn er een aantal dingen die je kan doen om juist zuiniger te wassen. Draai vaker op het Eco-programma, gebruik niet te veel wasmiddel, was af en toe op 90 graden, centrifugeer zo lang mogelijk. Als het kan, was dan op 30 graden. En stop de trommel zo vol mogelijk. Je weet nu de 6 veel voorkomende misverstanden over zuinig wassen. Heb jij nou nog een tip? Laat het dan ons weten in de reacties hieronder.